I'm back. I play Pokémon. Yo beste kijkers, veel gevraagd. Hier ben ik weer om met een nieuwe video. En vandaag gaan we weer iets leuks doen in deze nieuwe video. Want we gaan weer een Try Not To Cringe Challenge doen. Dit gaan we nog een keer doen omdat onze vorige Try Not To Cringe Challenge zo super goed ontvangen is. Oké, misschien is hij niet bij iedereen heel goed ontvangen. Maar oké, we gaan het gewoon doen, weet je? Deze Try Not To Cringe Challenge gaat over Musical.ly. Het is een Musical.ly edition. En Musical.ly is gewoon een soort van Vine rip-off. Maar dan kan je er ook nog liedjes onder zetten. Ja, en dan blijkt het ook nog eens zo te zijn dat deze Musical.ly zo extreem cringy zijn. Oh ja, en als je niet weet wat cringe is, hier is weer een voorbeeld van cringe. Dus ik zou zeggen, laten we gewoon kijken naar de video's en hopen dat we niet cringen. Volgens mij is het doe ik verstandig aan om eigenlijk nu al te stoppen, maar ja, ik doe het voor jullie. Oh ja, voordat deze video begint wil ik je even vragen om de video te liken. Want bij iedere like die jij doet, wordt een van deze kinderen die op Musical.ly zit geholpen aan zijn problemen. Dus jongens, steun ze. Ze hebben echt hulp nodig. Dus doe die like. Oké, laten we beginnen. Ja, wordt dit het? Oké, nee, dan gaan we door. Doe nou gewoon niet. Doe niet, alsjeblieft. Je realiseert je niet wat je aan het doen bent. Het ziet er niet uit, sorry. Oké, we gaan gewoon door. Ik ben pas net begonnen en het gaat nou al fout. Oké, let's go. Oké. Het gaat op zich nog wel. Wat doet ze met die hand? What the fuck is met die hand? Even terugspoelen. Let goed op waar dat handje naartoe gaat, haar rechterhand. What the fuck? Kan dat nog erger? We gaan verder kijken. What the fuck? Ik denk oprecht dat deze aflevering op deze manier 18 plus gaat worden. Want dit mag dit op YouTube? Hallo? Nou, laten we doorgaan. What the fuck? Nee. Nee, ga weg. Ik tase je met mijn elektrische vliegenwepper. Doe dit niet. Ik heb ook geen sixpack. Maar ik ga het niet... Oh, ik laat het toch ook niet zo zien. Als je geen sixpack hebt, laat het dan ook niet zien. Je zet jezelf er echt extreem voor schut. En ook al heb je wel een sixpack, doe er dan niet stoer mee. Maar... We gaan door. Ook al heb ik eigenlijk geen zin meer in, maar we gaan door. Jij bent te jong. Jij bent te jong om op Musical.ly te zitten. Doe niet. Zo, badass. Maar dit kind heeft gewoon lol. Die heeft gewoon lol. Dus dit vind ik leuk. Hier kan ik van genieten. Dit is geen... Misschien wel cringe, maar het is leuk. Oh! Zag je die hond? Holy shit! Wacht, die gaan we nog een keer kijken. Die hond is het ook niet mee eens. Doe even een blauw duimpje omhoog voor die hond. Alsjeblieft, die hond. Echt geweldig. Iedereen die dit soort filmpjes maakt, moet zo'n hond hebben. Echt waar, dankjewel. Hij probeert het. Het lukt hem niet, maar hij probeert het. En dat is, plus 1. Goed gedaan. Oh, zij moet even wat kleren aandoen. Ja, het is grappig dat je dat doet, maar doe wat kleren aan voordat je jezelf filmt. Oh, ik zei net, doe kleren aan! En wat gebeurt er? De eerstvolgende Musical.ly die ik zie, heeft er iemand bijna geen kleren. Als toevallig een van de ouders kijkt van dit meisje,
Sluit erop, in de kast. Doe de deur dicht. Geef misschien wat eten, wat water. Maar zorg ervoor dat ze de aankomende, nou, 5 jaar er niet meer uitkomt. En dan heeft ze het lesje wel geleerd. Oké, okay? Dankjewel. Ga door. Oké. Okay. Nou, Dev. Mooi. Je hebt een beetje een kapsel die me aan iemand doet denken. Nee! Ik ga bleek halen. Ik ga bleek halen. Ik ben klaar. Ik ga bleekwater halen. Ik ga bleekwater... Daar. Oké. Ik kon geen bleekwater vinden, maar ik heb hier al bij een wasmiddel. Ik denk dat dat goed genoeg is. Grapje natuurlijk. Doe dat nooit na. Dat is echt super dom als je wasmiddel gaat drinken. Dus laten we doorgaan met de video. Wat doet ze? What the fuck? Is ze daar Chubby Bunny aan het spelen? En het lukt niet eens om 2 snoepjes daar binnen te krijgen. Oh shit. Ik vraag me af of zij snapt waar de lyrics, de tekst dus, over gaat. Ik vraag het me oprecht af. En als ze dat niet snapt, dan heeft ze echt eventjes wat opvoeding nodig. Want dan had ze dit namelijk niet gedaan. Maar dit wordt veel te serieus. Het wordt een tijd dat het wel echt een keer afgelopen is. Jezus, gelukkig is het afgelopen. Het was echt lijden deze video. Aangezien ik... Dit was echt veel te veel cringe voor mij. Dit was echt te veel om te handelen. Hoe makkelijk je jezelf voor schut kan zetten op het internet. Dus als jij Musical.ly gebruikt, gebruik het verstandig. Want je wil jezelf niet zo op het internet zetten, geloof me. Als je later nog op baan wil, moet je een beetje oppassen. Moet ik zeggen met mijn kut Minecraft video's. Jongens, ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Ik vond het in ieder geval heel erg leuk om deze video voor jullie te maken. Vonden jullie hem nou tof? Drop dan alsjeblieft even een like voor me. Dat zou ik super vet vinden. Als je nou ook nog eens een leuk idee hebt voor een video, drop dan eventjes dat in de reacties. Misschien gaan we die video wel maken. Je weet het nooit. En dan zou ik zeggen, tot de volgende video. Peace!